Maaike de Jong hier bij de studio van de Omroep Friesland. En ja, ik ben weer aan de beurt om een groovy aftermovie te maken. Ik geef mijn best wel. En onderwijs hierheen in de auto, toen bedacht ik me dat ik hier nou haast alweer 3 jaar snel dan omskarrelen bij Noorderwiel Live. Verschillende leuke dingen die je mag zeggen. Die duo-presentatie met Willem, die kerstspecial, dat weer toch wel het kerstje op de taart, om het zo maar te zeggen. En nou goed, 3 jaar verder. Dus ik dacht, misschien is het wel leuk als ik even wat om mezelf, om mijn privéleven vertel. En dan denk ik, oh god, daar gaan we. Nou, dan zoek ik zet hem op stop. Speel hem even 12 minuten verder, want mij ken ik ben al vrij uitgebreid van stof. Ik ken het zat 12 minuten in het worden. Dus speel hem dan even terug en oors luister dan vooral even. Nou, in het dagelijks leven werk ik bij Akare. Akare is een ik ben rond inzoom jongens, dat doe even oors. Ik krijg zo'n mooi pukkeltje daar. Nou goed, Akare is een specialistische kind- en jeugd, GGZ. Geestelijke gezondheidszorg stiert het voor. Daar komen bij dus maar psychische klachten. Wij doen dan diagnostiek. En na die diagnostiek bieden wij behandeling. En ik doe dan die behandeling voor die band, die therapie. En daarnaast jou ook ik gezinstherapie. Want het is heel belangrijk om het systeem eromheen, omdat ik in de behandeling te betrekken. Nou, superleuk. In februari ging ik weer een studie naast van. Tot cognitief gedragstherapeut. Zal ik je net de volle ruut wijten. Maar in begrippen vast wel. Dit is een, het is alleen maar de kopwerk. En daarom vind ik het ook zo lekker om nou juist in mijn vrije tijd lekker creatief bezig te zijn. Dat vind ik echt heerlijk om even lekker de boel los te laten. Lekker te ontladen. En dat doe ik. Voornamelijk door te zingen en te rappen, te acteren, te douchen. Daar ben ik echt helemaal verslacht op om alweer zo'n mooi Fries woord erin te gooien. En naast douchen, dus ik presenteren en regisseren. Hele mooie projecten, onder andere het Fries DNA in Europa. En snel dan ik wat podiumpresentaties als kunstband. Ooit ben ik begonnen met presenteren bij Vroeks TV. Lekkere ludieke acties hebben we hier nou voor mijn generatie eind 20 begin 30. Die weten vast nog wel wat Vroeks TV wie. En dat is ook wel een machtig mooie herinnering, maar daar zal ik net te vol uitwijten. Daarnaast hou ik er heel van om te screwen. En ooit wil ik nog een methodiek boek schroeven. Ik schroef nou voornamelijk artikelen over verschillende psychiatrische stoornissen. Kan ik op mijn Facebook vinden. En sporten, mountainbiken, wedstrijd zwemmen. Ik doe nou eigenlijk geen wedstrijd meer, maar ik vind het heerlijk om toch lekker die borstkrol snel dan even lekker te onderhouden. En wat ik zou doen, ik denk dat dat wel mijn favoriet is. Voornamelijk reggaeton, dancehall, hip-hop, urban. Nou goed, ik zoek zo 12 minuten hoor. En ja, dit is big leuk een beetje te redden. Dus wij gaan gauw naar Binta. En we zullen eens even zien wat Willem van de Media Aljer in petto heeft. Ik heb natuurlijk de line-up even besjongen en het belooft een soort, wat zou ik zeggen, muzikaal talent. Dus we gaan op onderzoek uit jongens en kom maar gauw mooi. Het is de Groeneberg en Bent. Bent, we zijn helemaal gedelegeerd. Dus, een daarvan is aan het filmen. De bassist filmt. En zwaait. Heel goed, heel goed. Wij kennen jou natuurlijk sowieso van, het was ook weer... Oh meisje. Oh meisje, ik dacht het meisje, oh meisje inderdaad, ja. Legendarisch. Nou, dat weet ik niet, maar daar heb ik wel heel veel leuke dingen door kunnen doen. En veel promo-optredens kunnen doen. En daar ben ik hier ook al een keer bij Noorderwiel eerder geweest. Dus dat zou kunnen. Wat heeft je dat allemaal opgeleverd? Want ik ken het nummer en dacht, gaan we even terugkijken. Want ik kan me nog herinneren dat ik wel leuk vind. Dus doe dat vooral. Even YouTube inderdaad en dan oh meisje. Want er zit toch wel een boodschap in. Ja, zeker zijn. En het is inmiddels alweer 10 jaar geleden. Wow. Dus er is wel echt weer heel veel gebeurd. Ja. In het begin merk je wel, want ik kwam met dat liedje bij De Wereld Draait Door. En daardoor kwam er wel heel veel, gingen er allemaal deuren open. Kon ik een theatertour gaan doen, kreeg ik een platencontract. En, dus dat was heel fijn. Maar op een gegeven moment merk je ook wel dat dat dan weer een beetje afzakt. Ja.
En dan mag ik lekker weer op eigen kracht gaan doen. Ja, dat vind ik ook heel leuk. Hoe gaat dat? Ja, goed. Ik ben eigenlijk altijd bezig met bedenken van, nou, wat zal ik volgend jaar eens gaan doen? Ga ik weer eigen muziek uitbrengen? Of, zoals wat ik nu doe, dat ik een tour met liedjes van Carole King doe. Het komt zoals het komt. Ja, veranderen. Jij zegt veranderen. Ja. Ik probeer zo dicht mogelijk bij mezelf te blijven in ieder geval. En ik verander natuurlijk als mens. Precies, ja. En als je begint met muziek maken, dan ben je nog jong en wild en dan moet het pop en funk en met een bandje natuurlijk. En dat doe je dan ook. Dus ik heb heel lang in een hele leuke band gezeten, veel muziek gemaakt. En daarna word je wat ouder. En dan ga je andere soorten muziek maken. En nu langzaam zeker kom ik in een leeftijd waar ik het gevoel heb dat ik nog iets meer te vertellen heb. Ja. En maak ik ook liedjes die daarbij passen. Ja. Nooit in de camera kijken, dat is zo jammer. Nee, ik kijk wel deze. Loopt hij? Loopt hij? Moet ik een teken geven? Ja, op zich is dat wel fijn. Ja. Dan weten we dat we moeten beginnen. Hij loopt. En kut. Pink Floyd Project, jullie hebben net al even gespeeld. Oh shit, dat is helemaal Omroep Friesland. Helemaal goed inderdaad. Doe je goed? Doe het lekker? Ja, het is zoals het altijd niet bij Noorderwienen. Het is leuk. Er is geen draaiboek en zo, maar dat is zo leuk. Wist je wat doen? Hey, en ik heb natuurlijk even googlen, want ik persoonlijk vind ik Pink Floyd echt te gek. En vooral Money, echt te gek. Dat nummer zit ik heel geniaal in de koor, toch? Money. Ja, Money dat had een hele vreemde toon. Een maatvoering, zeg maar. Dus dat is net gewoon een 4/4, dat is zoals een popliedje, het mooi zongen of speelde je kerst en dan denk ik van als ik het eerste coupletje en het refreintje weet, dan denk ik van dan ken ik het hele nummer. Yes! Arnold Wiegersma aangedaan. Ja, wij kennen jou natuurlijk van culturele hoofdstad van mijn dromen. Klopt, helemaal. Ja, nou ik hoef niet te vragen waar je de inspiratie vandaan hebt gehaald. Leeuwarden. Ja, precies. Culturele hoofdstad. Culturele hoofdstad inderdaad, ja. En is dat door het balletje ook een beetje gaan rollen? Hoe bedoelt u? Nou ja, dat je zoiets hebt van, ik heb dat nummer gemaakt en ik merk, Noordwien pikt het op blijkbaar. Je gaat hier nu straks. Ik merk wel sinds dat ik die single heb uitgebracht, is wel meer animo voor dingen. Ik bedoel, Willem bijvoorbeeld, die wou mij graag hier in Noorderwien hebben. Precies. Wou hier zelf ook heel graag heen. En ik heb in februari bijvoorbeeld ook een grote show in de Neushoorn, grote zaal in Leeuwarden. Dus dat is ook super leuk. Wat leuk man. Ja. Super tof. En hoe ben je, de inspiratie duidt, maar ben je altijd al bezig geweest met rappen en zingen? Ik ben eigenlijk ook vanaf jongs af aan bezig met rappen, met zingen en dat soort dingen. Maar eigenlijk, toen ik wat jonger was, eigenlijk er nooit echt iets heel uitbundig mee gedaan. En ik heb eerst in een bandje gezeten, toen ben ik hier ook op Omroep Friesland gekomen. Zo ben ik eigenlijk een beetje in dat wereldje gekomen. You did the drums, I was quite surprised. Yeah? Did you not think I was going to do it? No, I was like, oh that's so cool. I like it really. And but beside that, you also sing. Yep. And I heard from the manager you do more instruments. Yeah, well my main instrument's piano. I took up drums when I was about 8 because I was like, I want to try something new, and then from that I was like, I want to try bass. So the only instrument I'm still to learn to be like the one-man band is guitar. But, really? Okay. Yeah. I mean I'm happy with drums. Yeah, and if you're quite multi-talented, I mean, easy peasy, lemon squeezy, you can do the guitar, and they will teach you. I mean, yeah, exactly. I've got them to help me. Yeah, so. but like multi-talented. Beside this, also you're quite good in sport. I heard. A lot of credits. Who's been picking me up like this? The manager. I play a lot of netball. I'm a netball coach in Scotland. Diepte interview. Ja, sowieso. Ja, jij wilt treitenvloggen, dus ik ben even een stap voor. Ik heb ook geen treitenvloggen. Zit ik hier bij Zomergasten opeens. Ja, wat is de liedjes denk ik. We combineren die dingen met heel eigen liedjes uit het hart gegrepen. Zo. Ja, het is gewoon wie ik ben. En, wat invloed van Elvis er tussendoor? Ja, ook. En hoe moet ik dat zien? Qua stijl, qua lyrics, qua wat? Qua charme. Oké, komt-ie. Ga ik het doen met jouw tips? Oké, komt-ie. Moet niet gaan lachen. Jij mag aftellen. 3, 2, 1.
I seen a rainbow yesterday, but too many storms. It's coming, gone, leaving a trace of no one God and give her a. Is it because my life is 10 shades grey? I pray I'll 10 fade away, seldom praise it for the sunny days. And like a promise is true, only my fate can undo. The many chances are blue to bring my life to a new, clear blue and unconditional. Skies try to tears from